Dit is Rode, een Frieske wetterhoen. Het is nog net zo dat zijn rasgenoten uitsterren, maar je moet er wel actief mee omgaan om wetterhoenen daarbij in stand te houden. Wiebe Doper had daar wel ideeën over. Dat houdt in dat we misschien in Friesland een hoendencafé gaan beginnen, of misschien een hoendentheater. En dat we dan met hoendenliefhebbers praten wel misschien om een hoendenelfenstedentocht op te zetten of een soort met slachtentocht. Maar daar ben ik ook een mogelijkheid. Snijden is in Café Vellinga in Snits een bijeenkomst. We willen gewoon heel duidelijk maken dat naast de officiële kinologie en naast de jacht is er ook een heel soort mogelijk met de hoen. Om met mensen te praten over de hoen, om te genieten van de hoen, om te kuieren met de hoen. En omdat wij toch wel in uw kring een soort deskundigheid hebben om gewoon met mensen heel laagdrempelig te praten met hoen in een etablissement in een dorp of in een stad. Het is een boerenhoen, de wetterhoen is een hoen zonder opsmuk. En wat wij gewoon schellen is dat om dingen te doen met die hoen, dat het heel laagdrempelig kan. Dat je daar net nooit van shows hoeft, wij gewoon enorme drempels lezen. Je kan een hoen daar showen, maar het is wel een hele sterke hiërarchie. De keurmeester is belangrijk, de organisatie is belangrijk, de rasvereniging is belangrijk. De belangrijke fokkers die er altijd binnen zijn belangrijk. Maar voor u is de hoen belangrijk.